Dit ding. Ik weet nog goed dat doet we hem net hier. Wij bellen vriendjes op als we met elkaar op watje wonen. En als het voetbal net trok ging, ja, dan maken we gebruik van de telefoonboom. Maar de generatie die we volgen, die weet net beter. Facebook, Instagram, Snapchat, Tinder, Tumblr en Twitter? Nee, daar zien ze al lang net meer op. Wat zet je allemaal op Snapchat? Wat ik aan het doen ben en soms dan maak ik ook contact met mensen. Ik vind het leuk om wel wat volgers en likes te hebben, maar ik knap er niet vanaf als ik dat niet heb. Nou, ik ben dus nu echt best wel lang zonder telefoon. Nu verveel ik me ook een beetje. Ik heb me dus vanochtend verslapen. Nu wil je echt gewoon heel graag de doos openmaken, maar het mag niet. Ik was helemaal vergeten dat ik natuurlijk geen telefoon meer heb. Nu merk je toch wel dat je echt heel veel op je telefoon zit. Oh, het is echt heel vervelend. Dus voor het starten van de mobielvrije week was het heel mooi om leerlingen al meteen te zien met ze bespreken wat het zou doen als je een week je mobiel niet zou hebben. Ja, een van de dingen waarom ik het onderwijswerk heeft te maken met dat het verandert. En dat je constant nieuwe groepen leerlingen hebt die andere dingen en een andere situatie hebben meegemaakt. En dat je daar als docent in mee mag groeien. En wat het verschil wat ik zie als ik 's ochtends de school inloop en ik wil mensen goedemorgen wensen, want dat vind ik heel fijn. Dat ze dan soms op een mobiel zitten. En dan denk ik, zal ik ze ook een appje sturen om te zeggen goedemorgen. Ja, het is in die eerste dagen voor de leerlingen net echt makkelijk. En ik heb geen idee hoe laat het is. Wij zijn nu aan het kaarten. We zijn aan het kaarten dat we geen mobiel hebben. Top! Oké, nou, ik ben nu thuis. En ik wil echt heel graag op mijn telefoon. Dat doe ik altijd als ik thuis kom. Hij zit nog in het bakje. Ik vind het niet moeilijk om er van af te blijven, maar ik vind het gewoon stom. Ik verveel me de hele tijd. Ik kan geen muziek luisteren of zo. Het is vandaag de derde dag, het is woensdag en onze telefoon zit nog steeds in een bakje. Het gaat op zich best wel goed, maar vanochtend toen het meisje waarmee ik fiets, die wist niet hoe ze mij moest bereiken. Dus dat was wel even lastig, maar ze heeft me gebeld op de huistelefoon. Na 2 dagen zonder mobiel is het op tijd om de klas een visite te brengen. Er zijn wat trucjes betocht om het smartphone lezen leven wat makkelijker te maken. Ik heb hem beplakt zodat ik er niet naar kijk. Ja, en waar hast hem? Thuis. Oké, ik thuis. Dat vind je iets makkelijker. Ja. Oké. Omdat ik had hem dus niet helemaal uitgedaan. Dus elke keer als ik een berichtje krijg, dan trilt hij. Dus dan is de verleiding dan groot om hem eruit te halen. Hij zit er nog steeds in. Nog steeds in het doosje? Hij zit nog steeds in het doosje. Ja, vraag is nou vanzelfs natuurlijk. Hoe soort de docent zelf zijn zo gaan? We zitten in de extra voorlichtingsavonden. Ja, dan merk je wel dat het als communicatiemiddel dat het wel traag werkt. Maar je hoort er nou meer tijd over voor oorzaken. Gisteravond toen zat ik zo op de bank en toen dacht ik echt, oh, ik wil echt op mijn telefoon. En toen, toen kon dat dus niet en toen ging ik tv kijken. Maar ik heb echt al heel lang niet meer tv gekeken. Wat vinden meeste kinderen van dat je dit doet? Goed, knap, stoer. Zie je er al naar uit dat die dwarsje weer hier op de bank is? Ja. Ja? We zijn nu dag 4. Toen heb je van die momenten dat je gewoon echt je telefoon nodig hebt of zo, maar dat kan dan niet. Nou, mijn telefoon zit ook nog steeds in het bakje. Ik ben wel meer bewust van dat je zeg maar zoveel op überhaupt een scherm zit. Je kunt natuurlijk discussiëren over de vraag in hoeverre de scholen de verantwoordelijkheid dragen mat in het grut brengen van leerlingen met een smartphone. Pieter Ellis Impuls neemt die verantwoordelijkheid vol en docht dat in 3 pijlers. Ik vind dat je daarin moet sturen, dus ook afspraken moet maken hoe je daarmee om moet gaan en wat verantwoord is en niet verantwoord is. Ik vind dat je moet steunen, dus ook leerlingen moet supporten om te leren ontdekken hoe ze hiermee om moeten gaan. Maar ook dat je inspiratie moet bieden van wat voor mogelijkheden geeft zo'n mobiel. Dus die 3 dingen vind ik daar het belangrijkste in. Ga je hem op school voor eens zaken meemaken die het echt net door de beugel koen? Vorig jaar voor het eerst. Dat er inderdaad via een mobiel de nodige woordenwisselingen heen en weer gingen. Ja, dat hebben we heel groot zeg maar opengetrokken. Hoe dan? Nou, daar zijn met verschillende vormen. Onder andere in gesprek. Het is niet echt meer heel moeilijk, want nu ben je ook een beetje gewend dat je het niet meer kan gebruiken. Mijn telefoon zit nog steeds in het bakje. En als het goed is mag die er zo meteen uit. De smartphone vrije weken smiet ik oren
positieve ontwikkeling op. Ja, wat ik grappig vind is dat op het moment dat je dus een camera in de handen geeft, dan zie je al dat het bijna beroepsvloggers zijn. En ik zag het ook toen ze de camera van Omroep Friesland bij zich hadden. Dat ik denk, ben je nou echt een documentaire over jezelf aan het maken, waardoor je dus misschien wel actiever leeft. Ja, het levert wel vragen bij mij op, maar ik vond het ook mooi om te zien. Omdat ze bewust terugkijken en reflecteren. Ja, en dan, na 3 dagen, dan maar eindelijk het wasken weer riepen. 4, 3, 2, 1. Wat wie nou het eerste berichtje dat je op die mobiel zegt? Van mijn oma, want ze was vorige week jarig. En toen had ik haar gefeliciteerd, maar toen moesten we natuurlijk mijn telefoon leveren. Dus ik wist niet wat er terugkwam.